is dit nou? Hey, hallo. Hallo. Komt niet uit Friesland? Wij komen niet uit Friesland. Waar komt u vandaan? Wij wonen in Eén-West. Ten westen van Eén. Oh, daar. Bij Bakkeveen, Oké. Ja. Drenthe. Maar u bent gewoon even aan het rondtrekken en dan aan het schilderen ondertussen? Ja, wat we de laatste tijd vooral doen is gewoon geregeld er even uit. En, dan maak ik een plaatje of we maken een wandeling. Is dat uw werk? Of? Nee, ik ben gepensioneerd, dus het is allemaal vrijheid. Gaat u er vaak op uit? Nou, de laatste tijd bijna dagelijks. Ja. Anders hadden we misschien in Portugal gezeten of in Noorwegen gezeten, maar nu hou je het wat dichter bij huis. Ja, hè, want u bent wel van het reizen. Ja, dat is wel een aangename bezigheid. Het is hier ook prachtig. Je valt ook niemand lastig, je hoeft geen afstand, tenminste wij hoeven geen afstand te houden. En, dat is wel belangrijk. Ik vind het wat dat betreft een moeizame periode voor veel mensen. Ja. Niet alleen het afstand moeten houden, maar vooral het niet kunnen delen van de ellende. Hè? Dus de mensen die overlijden, ziek zijn, het contact dat er niet meer kan zijn op dat moment. Dat lijkt mij eigenlijk een van de zwaarste dingen. Zit ook. Heeft u er ook last van in uw omgeving? Persoonlijk niet. Nee. We hebben nog niet dergelijke gevallen. Maar dat is iets wat je je wel kan voorstellen natuurlijk. Dat dramatisch is. Maar doet u het al lang, het schilderen? Dat doe ik met plezier. Ja, dat is op vakanties vooral. Landschappen zijn erg inspirerend. Ja. Maar dit zijn dus eigenlijk gewoon tekeningen die ik zo even probeer. Ik maak ook wel eens wat grotere dingetjes. Ja, dit is dan het kerkje bij Bakkeveen, Heide van Duurswoude. Even kijken hoor. En dan zit je in het bos. Maar het is echt heel, heel ontspannend om in zo'n bos gewoon te gaan zitten tekenen. Ja, en dan te kijken van hoe krijg ik die bomen erop. Nee, het is nooit mijn werk geweest. Nee. Had u wel kunstenaar willen zijn? Ja. Ik heb wel gewerkt als veel maquettes gemaakt. Okay. Maquettebouw. Dus creatief zit wel een beetje in. Ja, ja. En blijft u hier vanavond? Of Nee, wij gaan vanavond weer naar huis. Wel gewoon in het gewone Ja. bed? Ja.